Today, Dus vandaag we're going to talk about gaan we het hebben how to be led by the Spirit. over hoe geleid te worden door de geest. Hoe? This morning, Deze ochtend, while I was looking at something, terwijl ik naar iets keek, the Lord was telling me, how many times will I tell you to teach this? zei de Heer tegen mij, hoe vaak moet ik u nog zeggen om dit te onderwijzen? So I said, I got a point. En toen zei ik heb het punt. And the reason for this class En de reden voor deze is les the mass confusion in the church. is de massale verwarring die plaatsvindt in de kerk. All these people that are hearing voices. Al die mensen die maar stemmetjes horen. All these people that are making decisions. Al die mensen die maar beslissingen Then maken. they found out that it wasn't God. En dan zien ze ineens dat God er helemaal niet is. All these people that think it was God. Al die mensen die dachten dat het God wel was. Then it wasn't God. En dan uiteindelijk blijkt het God helemaal niet te zijn. That is strange. Dat is vreemd, hè? Hallelujah. So we will go somewhere today. We're going to travel somewhere. Ergens naartoe, we gaan ergens heen reizen. We want to travel somewhere. We gaan ergens heen reizen. Open your Bibles with me En open de Bijbel met mij to the book of Romans. naar het boek van Romeinen. Holy Spirit, read on your people. Heilige Geest, plaats voor mensen. Minister to your people. En bedien tot de mensen. We ask you, Lord, We vragen de Heer, let this word, laat dit woord, let it go directly to their hearts. laat het direct in hun hart And I terechtkomen. also ask you, En Father, ik vraag u ook, Vader, I pray for them ik bid voor that hen, they will not allow the devil to steal this word, dat ze niet toestaan dat de duivel dit woord van ze rooft. but they will keep the word Maar dat ze dat woord zullen houden. and they will hold it fast En dat ze het vast zullen in houden. their hearts In hun and harten. in their mind. En in hun verstand. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. The Bible says, De Bijbel zegt, for as many as are led by the Spirit, they are the sons of God. Romans 8 verse 14. Romeinen 8 vers 14. As many as are led by the Spirit, not as are led by a prophet, En dus niet de mensen die geleid worden door een profeet. no, as led by a man, En ook niet die geleid worden door een mens. but by the Spirit. Maar door de geest. And the Bible also En says, de Bijbel zegt ook, the Spirit bears witness with our spirit de geest getuigt met onze geest. that we are Dat wij the children of God. de kinderen God zijn. Verse 16. Vers 16. The Spirit Himself does testify together with our own spirit. Underline your Bible, your own spirit. En onderstreep uw Bijbel met onze geest. Assuring us that we are the children of God. Are you getting it? Begrijpt u dit? Now we can see Nu kunnen we ook zien, it goes to as many as are led by the Spirit. Now sometimes you hear people are praying to God, or they are trying to lead God. So they are telling God the way they want things to go. en je hoort vaak mensen bidden dat ze met God vertellen hoe hij hun moet leiden. Dus No, we don't lead God. wij leiden God niet. God leads us. God leidt ons. You don't tell God what is best for you. U gaat God niet zeggen wat best is voor u. God tells you what is best for you. God is degene die u vertelt wat het beste voor u is. Many children of God today, Vele kinderen van God they vandaag are looking for answers. zijn op zoek naar antwoorden. So they are moving from one place to another. Dus ze gaan van de ene plek naar de andere. They want somebody to talk to them about their life. En ze willen graag dat iemand ze iets vertelt over hun leven. There is no scripture in the Bible Maar er is geen enkel schrift
scripture. Geen enkel schriftgedeelte onderbouwt dit. Worldly people do that. Maar wel wereldse mensen doen hier aan. But we Christians, Maar wij als christenen, we don't do that. wij doen dat soort dingen niet. And we don't have to do that. En we hoeven dat helemaal niet te doen. Proverbs 20, verse 27 says, Spreuken 20 vers 27 zegt. today I'm going to cover like 7 pages all in one. I told you I'll teach you the fundament, so I will not go deep. He says, the spirit of man. Tell somebody, the spirit of man. De geest van een mens. Say the spirit of man. Zeg de geest van een mens. That factor in human personality which proceeds immediately from God is the Lamb of the Lord, searching all his innermost parts. It's the Lamb of the Lord. Het is een What is the use of the lamb? Wat is eigenlijk het nut van een lamp? Wat doet het? What? Light. Het brengt licht. What is the purpose of light? Wat is het doel van It helps you to see. het helpt u om te kunnen zien? So, if the Bible says Dus als de Bijbel zegt the spirit of man dat de geest van een mens is the Lamb of the Lord, een lamp is van de Heer, that means dan betekent dat if God want to lead you, dat als God u wilt leiden, He's not going to lead you by your feelings. dat Hij u niet gaat begeleiden door uw gevoelens. He's not going to lead you by your senses. En Hij gaat u ook niet begeleiden door uw zintuigen. He's going to lead you by your spirit. Maar Hij gaat u leiden door uw geest. I will say it again. Ik kan het nog een keer herhalen. The use of a lamp Het nut van een lamp is for you to see. is zodat u kunt zien. I don't have my lamp here with me. En ik heb mijn zaklicht niet bij me. No, I have one. Maar ik heb er wel een. I got this from America. En ik heb dit uit Amerika gekregen. In the night, 'S'nachts. you see this thing is not on. There's somebody U is ziet not dat on. het nu niet aanstaat. For it to be on, En voordat om het aan te staan, it must be lighted. moet het eerst aangedrukt worden. Somebody has to press it. Iemand moet het eerst indrukken. It is God's duty En het is dus Gods taak to shine light om licht te schijnen to your spirit in uw geest, so that you can follow him. zodat u hem kunt volgen. God God will never lead you zal u nooit leiden through your senses door uw or zintuigen through what you feel, of door datgene wat u voelt. but he will lead you through your spirit. Maar hij zal u leiden door uw geest. The question is, En de vraag nu is, what is our spirit? wat is onze geest? What is our spirit? Wat is onze geest? We just hear that as many as are led by the Spirit, they are the sons We hebben of God. zojuist gehoord dat de velen die geleid worden, dat het zonen God zijn. The Holy Spirit De Heilige Geest bears witness with my spirit. getuigt met mijn geest. What is a witness? Wat is een getuige? A witness Een getuige is a knowing thing. is iets wetends. Iets wat je weet. It's not something that can be explained. Het is niet iets wat u zomaar kunt uitleggen. You just get up in the morning U wordt gewoon 's ochtends or you wakker. go to a place Of u komt op een punt. and something is not right. En iets is er niet klopte. And you cannot put your finger in En it. u Why is the thing kunt not uw right? vinger er niet op leggen waarom iets niet klopt. It's a witness. Dat is een getuige. Are you getting this? Begrijpt u dit? Now don't mind me. If you don't understand when I speak in tongues, I'm not talking to you. I'm talking to God. En neem me niet You should kwalijk not als get ik too het hoor. Ik confused. spreek niet tot God, u moet daar niet verward door raken. Hallelujah. So the question is, Dus de vraag nu is, what is our spirit? wat is onze geest? If my spirit Als
the candle de lamp is of the Lord. van de Heer. The candle light of the Lord. Het lamplicht van de Heer. Then for me to know how God, Dan voor mij om te weten hoe God, how I can follow the spirit of hoe God, ik de geest van God kan I must first volgen, of all know moet ik dan allereerst what is weten my spirit. wat mijn geest dan is. Because God says He's going to lead me. Want God zegt, Hij gaat mij leiden. So I should expect Him Dus ik moet dan verwachten van Hem to lead me. dat Hij mij leidt. If somebody is leading me, Als iemand u leidt, that means you are following the dat person. betekent dan dat u die persoon volgt. It's not the person following En you, dat is dus niet dat die persoon u volgt. but you are following. Maar u bent degene die hier volgt. So the person told me, Dus de persoon heeft mij I verteld, want to lead you. ik wil je Yeah, I will leiden. show you how. Maar ik zal je I will laten tell zien. you how. En ik zal je I will lead you vertellen. through your En ik spirit. zal je door je geest leiden. It is my duty Dan is dus de taak aan to mij find out om uit te zoeken what is my spirit. wat mijn geest dan is. Until I know what my spirit is, Pas als ik weet wat mijn geest is, I can never know how to follow God. als ik dat niet weet, kan ik nooit weten hoe God te volgen. Because when you know what your spirit is, Want als u echt weet wat uw geest is, you can be more spirit conscious. dan kunt u zich meer geestelijk bewust zijn. Are you getting this? Begrijpt u dit? So why don't we stroll a little bit to the book of Genesis? Dus waarom gaan we niet een beetje wandelen door het boek van Genesis? Genesis chapter 1. Genesis hoofdstuk 1. How many of you want to just always know what to do? En hoeveel van jullie willen altijd weten wat ze moeten doen? Now, if I show you to know what to do, will you do it? Nu als ik u laat zien wat u moet doen, ga ik het dan ook echt doen. I told you today, Ik heb u al verteld vandaag. you know I love a lot of warfare. Weet u, ik hou heel veel van So I oorlogsvoering. wanted to teach Dus ik wilde onderwijzen something else. op iets anders. Defeating the devil from the position of knowing. Over het verslaan van de duivel vanuit de positie van het weten. But he wanted me to show you this. Maar hij wil dat ik u dit laat zien. After this month, En tenslotte deze maand we talk about angelic assistance. hebben we het hier over engelenassistentie. Genesis 1 verse 26. Genesis 1 vers 26 to 27. tot en met 27. So God said, let us, Father, Son, and Holy Spirit, make mankind in our image. Underline image. En onderstreep naar ons beeld. After our likeness. Let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the dead beasts, and over all the earth, and over everything that creeps upon the earth. The question is, En de vraag nu is, what is the image of God? wat is dan het beeld van God? Let us make man in our image. Laat ons de mens maken naar ons beeld. Let us make man to look like us. Laat de mens op ons lijken. So how is God like? Dus hoe ziet God er dan uit? God is God is a spirit. John 4 verse 24 says, Johannes 4 vers 24 zegt, say God is a spirit. God is geest. Now write many Bible scriptures Dus down. schrijf al deze Bijbelteksten op. God is a spirit, a spiritual being. Geest. And those who worship him must worship him in Spirit. Now the Bible did not say worship God in the flesh. En de Bijbel zegt dus ons niet dat we God moeten aanbidden in het vlees. Or worship God with your senses. Of dus God te aanbidden met onze We zintuigen. see a lot of sense knowledge We zien heel veel zintuigelijke kennis when we deal. wanneer we het hebben, of wanneer we omgaan met Even in mensen. church. Zelfs in de
in truth. In geest en waarheid. So, what is your spirit? Dus wat is uw geest dan? Your spirit Uw geest is not your body. is niet uw lichaam. Have you ever seen God? Heeft u God wel eens gezien? No. Nee. God is a spirit. God is And he geest. said, let us make man in our own image. En hij zegt, laat ons mensen maken naar ons beeld. The image of God Het beeld van is God not your face. is niet uw gezicht. That is Lincoln. Dat rimpelt. The image of God Het beeld van is God not your face. is niet uw That gezicht. gets tired. Dat moe raakt. The image of God Het beeld van God is in you. is binnenin And u. it's your spirit. En het is uw geest. Tell somebody your spirit. Zeg tegen iemand uw geest. How did you get this image? En hoe heeft u dit beeld gekregen? Tell somebody our spirit. Zeg tegen iemand onze geest. Say our spirit. Zeg onze geest. It is very simple. Het is heel erg simpel. John 3, Johannes 3, verse 3 to 6. vers 3 tot en met 6. Jesus answered him and I assure you most solemnly, I tell you, that unless a person is born again, anew from above, he can never see, know, be acquainted with, and experience the kingdom of God. Verse 4. Vers 4. Sometimes you met Christians that say they sit in church and they say, I don't feel anything. En soms kom je christenen tegen en zitten in de kerk en ze zeggen, ja, maar ik voel iets. I don't really feel connected. Ik zeg, ik voel me eigenlijk... They are go to church, I don't feel anything. Ja, ik ga wel naar de kerk, maar ik voel helemaal They are not born niets. again here. Dat is omdat ze nog niet eens zijn wederom geboren. When you get born again, Wanneer u wederom geboren wordt, your spirit uw geest gets connected wordt dan geconnect to the Spirit of God. met de geest van God. Nicodemus said to him, how can a man be born when he's old? Can he enter his mother's womb again and be born? And verse 5. Vers 5. Jesus answered, I assure you most solemnly, I tell you, unless a man is born of water and even the Spirit, he cannot ever enter the kingdom of God. And verse 6. En vers 6. What is born of from the flesh is flesh, of physical is physical, and what is born of the Spirit is spirit. Hallelujah. The day you accept Jesus, De dag dat u Jezus heeft aangenomen, you receive heeft u ontvangen a brand new een spirit. splinternieuwe geest. Now you did not receive a brand new flesh. Nu, u heeft niet splinternieuw vlees ontvangen. You did. Dat heeft u niet. Because I could still look at your Want ik face kan u nog steeds in uw gezicht and I aankijken. know this is light. En ik kan nog steeds weten, dit is Laila. I could still look at her face. Ik kan nog steeds haar gezicht I know this is aankijken. Mitchie. En weten, dit is Mitchie. But listen, Maar you luister, receive a brand new spirit. u heeft een splinternieuwe geest ontvangen. It's brand new. Het is splinternieuw. You did not receive a flesh. U heeft geen vlees ontvangen. You did not receive a soul. U heeft geen ziel ontvangen. You received a brand new U spirit. heeft een splinternieuwe geest ontvangen. And when God want to lead you, En wanneer God u wil leiden, He will lead you through your spirit. zal hij u leiden door uw geest. Now the question is how? En de vraag nu is, hoe dan? We are getting there. Daar komen we op. Tell somebody we are getting there. Zeg tegen iemand, daar gaan we naartoe. I just want to give you some few scriptures En ik wil u gewoon een paar schriftgedeeltes geven. to show to you that Om aan man te is a laten zien spirit. dat een mens een geest is. Philippians Filippenzen, chapter 1, hoofdstuk 1, verse 21 to 24. vers 21 tot en met 24.
the Living Bible. En we gaan de levende vertaling Are bekijken. you getting this? Order that and put for me in the thing. The Living Bible. Buy it online. Don't let me say it anymore. I don't need to be carrying a lot of Bibles to church. Hallelujah. It's good for me to study the Bibles upstairs. And when I'm coming, I take one Bible. Because you have Bibles in your computer. Philippians Filippenzen 1, 1, verse 21. vers 21. Tell somebody, man is a spirit. Zeg tegen iemand, de mens is een geest. Tell somebody, man is a spirit. Zeg, de mens is een geest. Tell somebody, man is a spirit. Zeg, de mens is een geest. Now you have to discover what is your spirit. En nu moet u dus ontdekken, wat is dan uw Because geest? today I'm also going to teach you the difference between your spirit and your soul. Want vandaag ga ik u ook onderwijzen wat nou het verschil is tussen uw geest en uw I'm ziel. going to stay in the fundament. En ik blijf op het fundament. And the whole this 1 month I will stay in the En fundament. deze gehele maand zal ik blijven op dat fundament. But sometimes you want to teach people everything at once. Want soms wil je mensen alles tegelijk leren. They don't even get it. En ze begrijpen dat al dan niet eens. For me to live is Christ. His life in me. And to die is gain. The gain of the glory of the eternal one. Put King James for me, please. En we gaan naar de King James vertaling kijken. Our theme for this year is focused on the En ons thema voor dit jaar is focus op de overwinning. For me to live is Christ, and to die is gain. Verse 22. Vers 22. But if I live in the flesh, but if I live in the In flesh, het vlees blijft leven. can you see that word? Is that what we have in the Dutch Bible? En is dat wat we in de Nederlandse Bijbel hebben? The I there. Can you see it? Kunt u dat woordje ik daar zien? Paul is saying two things. Paulus spreekt hier over If twee. I live in the flesh, touch your Maar flesh. blijf ik leven in het vlees, raak uw vlees aan. He said, Hij I zegt, live ik in the flesh. leven in het vlees. That means Dan betekent Paul is dat talking about something. dat Paulus het iets over hier over iets heeft. What is the I there? Wat betekent dat woord ik dan hier? His spirit. Dat houdt in zijn geest. Let's take it gradually. En laten we het geleidelijk aan. But if I live in the flesh, but if I live in the flesh, what is your Dutch Bible in saying? het vlees. Vers Maar 22 zegt blijf ik leven in het vlees. in het vlees blijft leven. Two different things. Dat zijn dus twee verschillende dingen. Ik And flesh. en vlees. Touch your flesh. Raak je vlees aan. That is your body. Dat spreekt That means over God is saying En dat betekent dat God there is something more than your body veel meer is dan uw lichaam. that He, God, deals with. Waar God dus mee handelt. And that is your spirit. Dat is uw geest. Let me not go there. En laten we daar niet naartoe gaan. This is a fruit of my labor. Yet what I shall choose, I want not. He's talking about His spirit making decisions. Dit spreekt over zijn geest die beslissingen maakt. Not his flesh making decisions. En dus niet zijn vlees die de beslissing maakt. Or his senses making Of decisions. zijn zintuigen die de beslissing But maken. his spirit. Maar zijn geest. Verse 23. Vers 23. For I am in a strait betwixt two, having a desire to depart and to be with Christ, which is far more better.
beetje gek. When people die, Wanneer mensen sterven you go to their grave. en je gaat naar hun graf toe, What do you see there? wat ziet u dan? You see their body. Dan ziet u hun lichaam, It's toch? buried. Dat is daar Now begraven. Paul is telling us, En Paulus vertelt ons when I leave dat wanneer ik leef, this body, wanneer ik dit lichaam verlaat, when wanneer ik, my spirit mijn geest, is taken out, dus weggehaald I wordt, am going somewhere. dan ga ik dus. He did not only say I die. Dan zegt hij niet eens, ik sterf dan. He said I am going somewhere. Hij zegt, ik ga ergens naartoe. That means his body too is going somewhere. Dus dat zijn lichaam ook ergens naartoe gaat. His body goes to the grave. Zijn lichaam gaat naar het graf. And his spirit goes to God. Zijn geest gaat naar God toe. Is somebody getting it? Begrijpt iemand dit? So this text is showing us Dus deze tekst laat ons zien that man is a spirit. dat de mens een geest is. Then he went further. dan Nevertheless, to abide in the flesh, to abide, to stay in the flesh In het vlees te blijven is more needful for you. is noodzakelijker voor u. Put amplified for me. En we gaan de Amplified vertaling bekijken. That somebody, man is a spirit. Zeg de mens is een geest. For me, no, the last part please. But to remain in my body is more needful and essential for your sake. Maar om in mijn lichaam te blijven is veel meer nodig en essentieel ten behoeve van u. How many of you can see Jean-Pierre? En hoeveel van u kunnen hier Jean-Pierre zien? How many of you? Hoeveel van u? Can you really see me? Kunt u me echt zien? Talk to me. Praat met me. Talk to me. Praat met me. You don't see the real En u me. ziet dus niet de echte ik. That is true. Dat is waar. You don't see the real me. The real me is a spirit. Want de echte ik, dat is een geest. It is because of my spirit Vanwege mijn geest that my body exists. dat mijn lichaam bestaat. My body Mijn lichaam is the house is het huis of my spirit. van mijn geest. So when my spirit is taken Dus out, wanneer mijn geest eruit wordt my gehaald, body mijn lichaam goes to the grave gaat naar het and my graf toe. spirit En mijn goes to God. gaat dan naar God toe. My spirit never dies. Mijn geest sterft nooit. My spirit cannot be destroyed. Mijn geest kan niet vernietigd worden. My spirit cannot be killed. Mijn geest kan niet gedood It is worden. eternal. Het is eeuwig. It is like God. Het is als God. Are you getting it? Begrijpt u dit? So you must understand, all these people that are afraid to die, we don't die. We move from one place to another. Dus u moet begrijpen, al die mensen die bang zijn om te sterven. Wij sterven niet. Nee, You cannot kill de ene me. plaats naar de andere. Want u kunt mij niet doden. So well, they just kill this kid. No, you have the Christian to go rest. Why you are here struggling? Nee, u heeft juist de christen geholpen om te gaan rusten terwijl u hier op aarde aan het worstelen bent. We don't die. Sterven niet. Man is a spirit. De mens is geest. And you cannot kill spirit. En u kunt een geest niet doden. They live forever. Ze leven voor eeuwig. If you are an unbeliever, Als u een ongelovig when you die, wanneer u dood your spirit will go to hell. gaat uw geest gelijk naar de hel. Spirits don't die. Maar geesten sterven niet. Do you get it? Begrijpt u dit? And only one person En alleen één has the persoon power heeft de macht to destroy spirits. om geesten te vernietigen. God, En dat is God not alleen. the devil. En dus niet de duivel. So I don't know why you are afraid of Dus ik him. weet niet waarom u zo bang voor hem He bent. surely is nothing. Kortom, hij is helemaal niets. Do you get this? Begrijpt u dit? So we are spirits. Wij zijn geest. Tell somebody we are spirits. Zeg tegen iemand, wij zijn geest. Tell somebody we are spirits. Zeg tegen iemand, wij zijn geest. Tell somebody we are Zeg spirits. tegen iemand, wij zijn geest. Go to 2 Corinthians 5 verse 8. En we gaan naar 2 Korintiërs 5 vers 8 toe. So you see, Dus ziet u, man was created a spirit. de mens is geschapen als geest. When you got born again, Toen u wederom you geboren received bent, a brand new heeft u een spirit. splinternieuwe geest ontvangen. And God says to us, En God zegt tegen ons I will lead you dat ik u zal leiden through your door spirit. uw geest. Because I am a spirit. Ik ben geest.
A dog Een hond gives birth to a dog. geeft geboorte aan een hond. Human beings, De mens they give birth to flesh. geeft geboorte aan vlees. God Gives birth to spirits. geeft geboorte aan geesten. And he relates to spirits. En hij heeft omgang met He geesten. doesn't relate to your flesh. Hij heeft dus geen omgang met uw vlees. Neither does he relate to your soul. En hij heeft dus ook geen omgang met uw ziel. Are you getting me? Begrijpt u dit? Tell somebody I'm a spirit. Zeg tegen je de geest. Yes, we have confidence and hopeful, courage and a please, rather to be from home, out of the body. That is strange. En dat is vreemd, hè? So what is going to be? That means I'm not home. Dat betekent dat ik nu niet thuis ben. I am in the fields, Ik ben op de velden. doing the work of the master. En ik doe het werk van de meester. But when I leave this body, Maar wanneer ik dit lichaam I am going home. dan ga ik naar huis toe. What part of me is going home? En welk deel van mij gaat What? naar huis toe? Your spirit. Uw geest. All these people that when people die, they go to the graveyard. En ze gaan naar I did not say don't mourn for your loved one. But they are not there. gezegd dat ze niet moeten rouwen om hun geliefde, maar die zijn daar niet meer aanwezig. They are no more there. Ze zijn daar niet meer. The 10,000 flowers doesn't mean you are in touch with them. En al die 10.000 bloemen betekent nog niet dat u contact met ze heeft. I'm sorry. Het spijt It me. is the truth. Dat is nou helemaal de waarheid. You are dealing with the flesh U heeft hier te maken met het that vlees. has no power. Dat niet langer meer mag. It's gonna become dust. En het wordt op stof It's gekeerd. gonna rot. En het gaat wegrollen. It's gonna develop to worms. En het gaat uiteindelijk tot wormen leiden. What keeps the flesh running? En wat houdt het vlees nou gaande? It's gone. Dat is al vergaan. Go to James 2 verse 26. En we gaan naar Jacobus 2 vers 26. Tell somebody I'm a spirit. Zeg tegen iemand, ik ben geest. You see, until you become conscious Ziet u, pas als u zich bewust wordt that you are a spirit, dat u geest bent, you will always be deceived. als u dat niet doet, zult u altijd misleid worden. You will always follow U things zult dan altijd dingen that achtervolgen are not true. die niet eens waar zijn. For as the human body apart from the spirit is, look, everybody, open your Bible fast. Don't be passive. Why did you sleep this morning? Waar heeft u That is geslapen good. deze morgen? Look at it. Laten we er naar kijken. For as the human body apart from the spirit is, so faith apart from works of obedience is also there. But I'm focusing, for as the human body apart from the spirit is Want zoals het lichaam what? zonder geest, Is that? dan is het dus dood. King James says, is that? En de King James vertaling zegt dat het dan dood is. Is that what it says? Is dat wat het zegt of niet? Say, I am a spirit. Zeg, ik ben geest. Look at it. Laten we er naar kijken. For as the body without the spirit is dead. For as the body without this. So God keep on telling us in his word Dus God blijft ons vertellen in zijn woord that your body dat uw lichaam, is not you. dat u niet uw lichaam bent. Even doctors, Zelfs doktoren they will tell you zullen u vertellen something about the subconscious. iets over het onderbewustzijn. Have you seen these people in coma? Heeft u wel eens mensen gezien in coma liggen? And then they put some things for their heart to keep on En beating. dan stoppen ze er wat dingen in Is a zodat lie. hun hart kan Die blijven persoon is kloppen. gone. Die persoon is gewoon al weg, hè? For that person to come back to life En voor die persoon weer terug tot leven te is a komen, miracle. is dat That is what Jesus did to Lazarus. En dat is wat Jezus de Lazarus had No, gedaan. let me not go there. I said I want to stay in the simple part. So faith without works is Dus geloof zonder werk is dood. are you getting this? Begrijpt u dit? Say I'm a spirit. Zeg, ik ben geest. Say I'm a spirit. Zeg, ik ben geest. Say I'm a spirit. Zeg, ik ben geest. And spirits can hear. Geesten
kunnen horen. Say they can hear. Zij kunnen horen. Now let's go to 2 Corinthians Nu laten we naar 2 Korintiërs gaan. 4 verse 16. 4 vers 16. Father, help me. Vader, help me. I want to give you enough scriptures to help you know your spirit. Genoeg schriftgedeeltes geven, zodat u weet dat u geest bent. Why do you have to know? Waarom moet u dit weten? Because God cannot lead you Omdat God u niet kan leiden. when you don't know where He's going to lead you. Wanneer u niet weet waar hij u gaat leiden. 2 Corinthians 4 verse 16. Therefore we do not become discouraged, utterly spiritless, exhausted and weary out through fear. Though our outward man progressively decay, wasting away, yet our inner self, Ons innerlijke is being renewed day by wordt day. van dag tot dag vernieuwd. What does that mean? En wat betekent Your dat? spirit never gets old. Dat uw geest dus nooit oud wordt. It is your face Het is uw gezicht that develops wrinkles die rimpels ontwikkelt. because of the challenges in life. Vanwege de uitdagingen in het The leven. sun. De zon. So you need sauna. Dus u heeft de sauna nodig. You need to go to the beach. U moet naar het strand gaan. Your body needs it. Uw lichaam heeft het nodig. But your spirit Maar uw geest is being renewed wordt vernieuwd. by the power of the Holy Ghost Kracht van de Heilige every day. So your Dus face uw gezicht decays. Your spirit gets younger and stronger. wordt steeds jonger en sterker. Are you getting this? Begrijpt u dit? And if you know how to live in the spirit, En als u weet hoe te leven in de that same life datzelfde leven can affect. Let me not go there today. Now look at it. effect hebben. En laten we daar vandaag niet op ingaan. Laten we er naar kijken. How many of you want to be 70 years? You still look like a baby. Hoeveel van u willen 70 jaar oud zijn en dan One day I will come there. als een baby eruit zien? Don't look at me like that. Kijk me niet zo aan. I met a man in America. Ik ben een man tegengekomen in Amerika. Listen. Recentelijk nog. Wow. Wauw. 70. Hij is 70. Looks so young. Hij ziet er zo jong uit. In short, he did not even look 50. Kortom, hij zag er niet eens als 50 zelfs uit. But you see, when he walked the stage, Maar ziet u wanneer hij het podium op kwam there was so wandelen? much presence Er around was him. zoveel tegenwoordigheid van God om I've hem never seen heen. such a thing in my En life. ik heb nog nooit zoiets in mijn leven gezien. People walk in anointing, but that day come with a Wandelen anointing. in salving, maar die dag kwam He looked so alles fresh. door salving. Hij zag er He zo looked fris younger than uit. 50 years. Zo jonger zelfs But he dan was 50 70 jaar. years old. Maar hij was al 70 jaar oud. And he was running on the stage, En hij rende op en neer op het podium. jumping on the En hij stage. sprong op het podium. I never saw an anointing. En ik heb nog nooit Financial anointing, I never saw it in my life. financiële salving. Ik heb het This nog man of God that I'm talking about has 5 jet planes. Waar ik het over heb, heeft 5 privévliegtuigen. He bought it with his own money. Hij heeft dit gekocht met zijn eigen geld. And he was preaching something. En hij predikte I could iets. see an anointing En ik kon een zalving zien around him. om hem heen. I never saw such a thing in my life. En ik heb nog nooit zoiets in Zo mijn leven jong. gezien. Zo Zo jong, fresh. zo fris. Then that day he wore an African shirt, En die dag droeg hij een Afrikaanse like this, shirt. purple. Zoals dat, paars. Then he was telling the people his age. En toen vertelde hij tegen de mensen zijn leeftijd. What an amazing Wat verbazingwekkend. life in the spirit. Leven in de geest. Look at it. Laten we er naar kijken. So your spirit Dus uw geest is different from your body. anders dan uw lichaam. All of you that easily get tired, En ieder van u die snel moe wordt. you get weary, En u raakt uitgeput. you get better En u krijgt een burn-out. because of your job. Vanwege uw werk You just need to know how to operate in the spirit. is dat u gewoon moet weten hoe te opereren. I don't get tired easily. Ik word niet zo makkelijk moe. I'm serious. Ik ben heel serieus met u. I don't. Ik word niet zo- Sometimes it's like just goes on. Soms lijkt het wel alsof het maar door blijft gaan. There's a life in the spirit. Maar dat is het leven in de geest. Sometimes like 30 minutes sleep. Soms maar 30 minuten
slaap. I can sleep for hours. Het is net alsof ik urenlang And I always sleep praying in tongues. En ik slaap altijd biddende in tongen. Always. Altijd. Always. Now I'm Altijd. sharing my secret to you. I say always. En nu deel ik mijn The last verhaal person that I talk to is not my wife. De laatste persoon met wie ik spreek is niet mijn I vrouw. talk to God. Ik praat met God. She knows that. Zij weet dat. Sometimes she touch me like this. Soms raakt ze me zo And aan. I'm so quiet. En dan ben ik zo Say, stil. oh, you are praying. En dan zegt ze, oh, je bent aan het bidden. And she doesn't come quiet. En dan wordt ze heel stil. Why? Waarom? I am rebooting myself. Omdat ik mezelf dan op aan het opladen ben. Dan op aan het opladen ben.